En wat als ik je vertelde. Wat als ik je vertelde dat elke keer dat je overgeeft aan direct genot, je de krachtigste brandstof van het universum verspilt. Wat als elke verloren druppel eigenlijk een vonk van schepping was die je hele leven had kunnen veranderen. Dit is niet zomaar een morle of religieuze aansporing. Het is een waarheid die de grote meesters uit de oudheid kenden, die Napoleon Hill in zijn onderzoek naar successes codificeerde, en die de moderne wetenschap begint te verliederen. Ben je klaar om het best bewaarde geheim over mannelijke kracht te ontdekken? Vanaf onze geboorte worden we geprogrammeerd om te geloven dat seksueel genot slechts dat is, een biologische behoefte verlichting, een manier om te ontsnappen. De moderne samenleving verkoopt ons het idee dat onmiddellijke bevrediging synoniem is met geluk, dat het onderdrukken van impulsen neurose is, dat zelfbeheersing ouderwets is. We leven in een tijdperk waarin pornografie slechts een klik verwijderd is, waar masturbatie wordt gevierd als zelfzorg, waar elke poging om deze patronen in twijfel te trekken als puritanisme wordt gezien. Maar wat als dit allemaal slechts een rookgordijn is, dat ons ervan weerhoudt ons ware potentieel te benutten? Napoleon Hill ontdekte in zijn studies over de meest succesvolle mannen van zijn tijd iets buitengewoons. Hij observeerde dat degenen die de grootste prestaties leverden iets gemeen hadden, een uitzonderlijk vermogen om hun seksuele energie om te zetten in andere vormen van schepping. Niet toevallig vielen de periodes van grootste creatieve productiviteit en materiële successen van deze mannen samen met momenten van seksuele onthouding. Hill noemde dit seksuele transmutatie en beschreef het als het krachtigste geheim voor successes, creativiteit en persoonlijke vervulling. Wanneer je je zaadvocht onthoudt, bewaar je niet alleen een biologische vloeistof. Je bouwt essentiële levenskracht op, creatieve kracht, oorspronkelijke energie. De oude Taoïsten noemden dit yin, de essentie van het leven. Hindoeïstische yogis kenden het als ojas, de spirituele kracht. Alle diepe spirituele tradities erkenden dat deze energie, wanneer bewaard en bewust gestuurd, de basis vormt voor alle authentieke transformatie. Maar laten we verder kijken dan het mystieke en kijken wat er echt gebeurt in je lichaam en geest, wanneer je de weg van onthouding kiest. In de eerste dagen voel je een bekende onrust. Je lichaam, gewend aan de verslavende cyclus van spanning en verlichting, protesteert. Je geest bombardeert je met beelden, obsessieve gedachten, uitgewerkte rechtvaardiging, om terug te keren naar het oude patroon. Dit is de schaduw in actie, alle niet geïntegreerde aspecten van je psyche, die vechten om de status quo te handhaven. Dit is waar de meeste mannen opgeven, in de veronderstelling dat deze onrust een teken is, dat ze iets verkeerd doen. In werkelijkheid is deze initiële turbulentie een teken dat er iets dieps wordt gemobiliseerd. Het is alsof je een innerlijke oven hebt aangestoken, die jarenlang heeft geslapen. De energie die voorheen werd verbruikt via orgasme heeft nu nergens anders heen te gaan, behalve omhoog naar binnen, naar de alchemie van transformatie. Je wekt letterlijk de innerlijke draak, en zoals elke draak, houdt hij er niet van om te worden gestoord in zijn slaap. Gedurende de eerste week van onthouding ondergaat je zenuwstelsel een herrijking. De dopamine-receptoren, verslaafd aan de kunstmatige pieken van seksueel genot, beginnen zich opnieuw te sensibiliseren voor de subtielere genoegens van het leven. Eten smaakt beter, muziek raakt dieper, kleuren lijken levendiger. Je komt los van de emotionele verdoving die overmatige seksuele stimulatie had gecreëerd. Het is alsof je de lenzen schoonmaakt waardoor je de wereld bekijkt. Maar de echte magie begint wanneer deze opgebouwde energie nieuwe uitdrukkingskanalen vindt. Napoleon Hill observeerde dat mannen in seksuele transmutatie een speciale magnetische kwaliteit ontwikkelden, een aanwezigheid die kansen, mensen en middelen aantrok. Dat is geen toeval. Wanneer je je levenskracht niet constant verbruikt door compulsieve masturbatie, bouwt deze energie zich op en straalt het uit via je fysieke aanwezigheid, je stem, je blik, je houding. Je wordt letterlijk aantrekkelijker, niet alleen seksueel,
maar in alle aspecten van het leven. Zadretentie is in wezen een daad van rebellie tegen middelmatigheid. We leven in een samenleving die profiteert van onze zwakte, die ons klein, afhankelijk en gemakkelijk afgeleid wil houden. De porno-industrie, sociale media, ongebreideld consumentisme, ze zijn allemaal afhankelijk van ons onvermogen om onszelf te beheersen. Wanneer je kiest voor het behouden van je seksuele energie, verklaar je de oorlog aan deze krachten die je in slaap willen houden. Je claimt je soevereiniteit over je eigen lichaam en geest, maar pas op, onthouding, zonder transformatie, is slechts onderdrukking en vermomming. Het doel is niet alleen om niet te ejaculeren. Het doel is om te leren deze krachtige energie te kanaliseren voor hogere doelen. Hier komt de wijsheid van de grote meesters om de hoek kijken. De gerettende seksuele energie moet worden geleid door specifieke praktijken, diepe meditatie, intense lichaamsbeweging, gepassioneerd creatief werk, vaardigheden ontwikkelen, rijkdom opbouwen, dienstbaarheid aan anderen. Stel je je seksuele energie voor als een stroom water die een berg afstroomt. Bij compulsieve masturbatie verspreidt dit water zich in duizenden kleine, onbeduidende beekjes, verloren in het zand, zonder iets van waarde te creëren. Bij bewuste onthouding bouw je een dam, accumuleer je deze kracht en leid je het vervolgens door een specifiek kanaal, waardoor je genoeg energie creëert om bergen te verzetten. Dat is het verschil tussen kracht verspillen en kracht concentreren. Gedurende de tweede maand van onthouding gebeurt er iets buitengewoons met je geest. Oude teksten spreken over een fenomeen genaamd urdhvaretas, waarbij seksuele energie letterlijk door de ruggengraat omhoog stroomt en de hersenen voedt. De moderne wetenschap bevestigt dat zadretentie de testosteronniveaus verhoogt, de cognitieve functie verbetert, het geheugen versterkt en de intuïtie aanscherpt. Je verbeeldt je niet dat je helderder denkt, je doet het echt. De diepste laag van seksuele transmutatie is niet fysiek of mentaal, maar spiritueel. Wanneer je deze oorkracht beheerst, bewijs je jezelf dat je geen slaaf bent van je impulsen. Je toont aan dat bewustzijn kan zegevieren over instinct, dat wil kan triomferen over verlangen. Dit is de basis van elke authentieke overwinning. Een man die zijn eigen lichaam niet kan controleren, zal nooit zijn leven controleren. Seksuele energie is dezelfde energie die het universum aandrijft. Het is de oorspronkelijke creatieve kracht, de impuls die sterren, planeten, leven, kunst, muziek, literatuur, imperiums voortbrengt. Wanneer je het verspilt aan een paar seconden vluchtig genot, verspil je letterlijk de kracht van schepping. Wanneer je het bewaart en richt, word je mede-schepper van je eigen realiteit. Als je voelt dat deze waarheid in je cellen resoneert, als iets in je ontwaakt tot deze mogelijkheid, dan is het tijd om je te committeren aan je eigen transformatie. Abonneer je op dit kanaal en activeer het notificatiebelletje, want deze reis die je begint, heeft constante begeleiding nodig, dagelijkse herinnering. In community van mannen die deze verheven visie op mannelijkheid delen. Wat ik hier deel is geen theorie, het is een praktische roadmap om je persoonlijke kracht te claimen, en je zult elke video, elk inzicht, elke strategie nodig hebben die ik deel om deze transformatie te navigeren zonder wonder, verloren te, maar pas op voor de valkuilen. De geest wanneer hij zijn gebruikelijke ontsnapping wordt ontnomen, wordt creatief in zijn pogingen tot sabotage. Hij zal je fluisteren dat je extreem bent, dat een beetje plezier geen kwaad kan, dat je het verdient om te relaxen. Herken deze stemmen voor wat ze zijn, de weerstand van middelmatigheid, die je klein probeert te houden. Elke grote transformatie ondervindt weerstand, vooral van binnenuit. Compulsieve masturbatie is niet alleen een seksueel gewoonte. Het is een vlucht voor verantwoordelijkheid, een manier om te vermijden de echte uitdagingen van het leven onder ogen te komen. Wanneer je druk, stress, verveling, eenzaamheid, angst voelt, verdoof je deze emoties met snel genot in plaats van ze te verwerken, en het doelend zal van ze te verwerken en ervan te leren.
Maar onverwerkte emoties stapelen zich op, als giftig afval in je psyche. Seksuele retentie dwingt je om alles te voelen, aanwezig te zijn, bij ongemak, om echte emotionele tolerantie te ontwikkelen. Gedurende de derde maand van retentie merk je dat je niet meer dezelfde persoon bent. Je blik draagt een andere intensiteit, je stem resoneert met natuurlijke autoriteit, je aanwezigheid commandeert moeiteloos respect. Mensen beginnen je anders te behandelen, alsof ze instinctief herkennen dat je iets bezit wat zij niet hebben. En dat hebben ze gelijk, je bezit zelfbeheersing. Seksuele transmutatie gaat niet over het ontkennen van plezier. Het gaat over het verheffen van plezier. Het plezier van masturbatie duurt seconden en laat je leeg achter. Het plezier van bewuste creatie, van het bouwen van iets betekenisvols, van het overwinnen van persoonlijke grenzen, duurt eeuwig en vult je met doel. Je ruilt kruimels in voor een feestmaal. Maar hier is de mooiste paradox. Hoe meer je je seksuele energie beheerst, hoe magnetischer je seksueel wordt. Vrouwen voelen instinctief wanneer een man oprechte zelfbeheersing bezit. Ze worden aangetrokken tot die ingehouden kracht, tot die gerichte energie, tot die aanwezigheid die geen externe validatie zoekt. De man in seksuele retentie hoeft niet te jagen, hij trekt aan. Seksuele energie is ook mentale energie. Seksuele energie is ook mentale energie. Seksuele energie is ook mentale energie. Tot niet een je pull, niet een date, wanturendal. Wanneer je stopt met het aftappen van je vitaliteit door masturbatie, wordt deze kracht opnieuw verdeeld naar je hersenen. Je concentratievermogen vermenigvuldigt zich. Problemen die onmogelijk leken, worden beheersbaar. Ideeën stromen makkelijker. Beslissingen worden duidelijker genomen. Je voedt je intelligentie letterlijk met de energie. Seksuele intensiteit, misschien wel het belangrijkste van allemaal. Alle mystieke tradities erkennen dat seksuele energie. Wanneer verheven spirites erkennen dat seksuele energie. Wanneer verheven spirites erkennen dat seksuele energie. Wanneer verheven spirites erkennen dat de shiwashis, niet een tisetol, niet een erkennen. Yogas spreken van kundalinen Taoïsten, van het cultiver, van de Dantian, westerse alchemisten van het transmuteren van lood tot goud. Al deze systemen wijzen op dezelfde waarheid. Seksuele energie is de brandstof van verlichting. Tijdens retentie begin je te beseffen dat er een intieme connectie bestaat tussen je seksuele controle en je connectie met het goddelijke. Wanneer je jezelf constant leekt door fysiek genot, koppel je jezelf los van subtiele dimensies van het bestaan. Wanneer je deze energie bewaart, open je perceptiekanalen die normaal gesproken gesloten blijven. Het proces is niet lineair. Er zullen golven van intense energie zijn gevolgd door periodes van diepe kalmte. Er zullen momenten van helderheid zijn afgewisseld met emotionele turbulentie. Dit is normaal. Je psyche reorganiseert zich op een fundamenteel niveau. Patronen van decennia worden afgebroken en opnieuw opgebouwd. Wees geduldig met het proces, maar meedogenloos met het doel. Moderne pornografie is bijzonder verwoestend omdat het extreme visuele stimulatie combineert met gemakkelijke toegang. Het kaapt je neurale beloningscircuits en conditioneert ze om alleen te reageren op steeds intensere stimuli. Mannen die regelmatig pornografie consumen verliezen vaak het vermogen om opgewonden te raken door echte vrouwen, door echte intimiteit, door de subtiele schoonheid van het leven. Seminale retentie is ook een proces van neurologische detox, waardoor je hersenen zich opnieuw kunnen kalibreren op natuurlijke gevoeligheden. Maar laten we dieper graven. Waarom masturbeer je eigenlijk? Het is zelden alleen seksueel verlangen. Meestal is het emotionele vermijding. Ben je verdrietig? Masturbeer. Angstig? Masturbeer. Verveeld?
masturberen. Boos, masturberen. Moos, masturberen. Masturbatie wordt een universeel verdovingsmiddel, een manier om te vermijden iets te voelen wat ongemakkelijk is. Maar groei vindt alleen plaats in ongemak. Meesterschap ontstaat alleen wanneer je leert bij het moeilijke te blijven. Seksuele retentie dwingt je om met moeilijke emoties om te gaan. Je leert mediteren, sporten, praten met vrienden, schrijven, creëren, gevoelens op een volwassen manier verwerken. Elke keer dat je kiest voor een van deze gezonde alternatieven in plaats van masturbatie, versterk je je vermogen tot bewuste respons in plaats van automatische reactie. Retentie, een transformatieve race sperma bevat, vanuit biologisch oogpunt, buitengewone elementen, zink, selenium, eiwitten, fructose, hormonen, neurotransmitters. Bij frequente ejaculatie onttrek je letterlijk deze vitale voedingsstoffen aan je lichaam. Bij onthouding laat je deze elementen in je systeem, voed je je hersenen, versterk je je immuunsysteem en optimaliseer je hormoonhuishouding. Maar naast de biochemie is er een energetische dimensie die de wetenschap nog niet volledig kan meten. Vrijwel alle traditionele geneeswijzen, Ayurveda, Chinese geneeskunde, Tibetaanse geneeskunde, erkennen dat sperma een speciale levenskracht draagt. Het bewaren van deze kracht is geen bijgeloof, maar evenoude wijsheid, bevestigd door de ervaringen van miljoenen mannen door de eeuwen heen. Gedurende de 4e maand van onthouding merk je dat je relatie met macht fundamenteel is veranderd. Voorheen streefde je naar macht over anderen, proberen te imponeren, te domineren, te concurreren. Nu bezit je macht over jezelf, wat de enige echte vorm van macht is. En paradoxaal genoeg, hoe minder je externe macht nodig hebt, hoe meer deze vanzelf naar je toestroomt. De geretendeerde seksuele energie verhoogt niet alleen je fysieke testosteron, maar wekt ook wat we spirituele testosteron zouden kunnen noemen, een kwaliteit van aanwezigheid, vastberadenheid en leiderschap, die niet kan worden gesimuleerd of verkregen via externe middelen. Het is een verandering die van binnenuit komt, die niet alleen verandert hoe je je voelt, maar ook hoe de wereld op je reageert. Deze transformatie is niet zonder uitdagingen. Er zullen nachten zijn waarop de opgebouwde energie een bijna ondraaglijke intensiteit creëert. Er zullen momenten zijn waarop elk vezeltje van je wezen zal smeken om de vertrouwde verlichting. Het is in deze momenten dat je karaktersterkte wordt gesmeed. Het is door de draak van het verlangen te confronteren zonder te vluchten of je over te geven dat je authentieke beheersing ontwikkelt. De maatschappij zal proberen je te overtuigen dat je extreem bezig bent, dat je je natuur ontkent, dat je jezelf op een ongezonde manier onderdrukt. Laat je niet misleiden door deze stemmen. Dezelfde maatschappij die je aanmoedigt om te masturberen is dezelfde die profiteert van je zwakte, die je compulsief wil zien consumeren, die gedijt op het klein en afhankelijk houden van jou. Je seksuele onthouding is een revolutionaire daad tegen deze machine van middelmatigheid. De getransmuteerde seksuele energie manifesteert zich op verrassende manier. Je werkvermogen vermenigvuldigt zich. Projecten die voorheen enorm leken, worden beheersbaar. Je ontwikkelt een doorzettingsvermogen dat jouzelf verrast. De creativiteit stroomt als een onbelemmerde rivier. Ideeën komen frequenter en duidelijker. Je wordt een kracht van constante creatie. En dan is er de magnetische aantrekkingskracht. Mannen met seksuele onthouding ontwikkelen een onmiskenbare magnetische kwaliteit. Het is niet alleen oppervlakkig zelfvertrouwen, het is een gewortelde aanwezigheid die voortkomt uit het weten dat je op jezelf kunt vertrouwen. Wanneer je jezelf bewijst dat je de meest primitieve impuls kunt beheersen, worden alle andere vormen van zelfdiscipline mogelijk.
Je relaties veranderen ook, wanneer je niet constant op zoek bent naar seksuele validatie of emotionele verlichting door middel van genot, kun je je met anderen verhouden vanuit een positie van overvloed in plaats van gebrek. Je stopt met het zien van vrouwen als objecten van bevrediging en begint ze te zien als complete mensen. Dit verandert de kwaliteit van je interacties fundamenteel. Seksuele onthouding wekt ook je intuïtie op diepgaande manier. Je stopt met het zien van vrouwen als objecten van bevrediging. Wanneer je geest niet constant vertroebeld wordt door de postorgasmische mist, ontwikkel je een buitengewone perceptuele helderheid. Je kunt situaties preciezer lezen, de motivaties van mensen voelen, beslissingen nemen op basis van authentieke inzichten in plaats van verwarde impulsen. Gedurende de 6e maand merk je dat je iets hebt ontwikkeld dat weinig moderne mannen bezitten, echte emotionele onafhankelijkheid. Je hebt geen externe stimulatie meer nodig om je goed te voelen. Je hebt geen constante validatie, compulsieve afleidingen of emotionele ontsnappingen meer nodig. Je bent zelfvoorzienend geworden op een niveau dat veel verder gaat dan het financiële of praktische. Je bent emotioneel soeverein geworden. Deze emotionele soevereiniteit vertaalt zich in alle levensdomeinen. In zaken neem je beslissingen op basis van strategie, niet van emotie. In relaties trek je aan in plaats van achterna te zitten. In creativiteit produceer je vanuit overvloed, niet vanuit noodzaak. Je wordt een bron in plaats van een afvoerputje. De getransmuteerde seksuele energie wekt ook natuurlijke leiderschapskwaliteiten. Wanneer je echt zelfbeheersing bezit, erkennen anderen dit instinctief en voelen ze zich geïnspireerd om je voorbeeld te volgen. Niet omdat je probeert te leiden, maar omdat je de kwaliteiten belichaamt die anderen nastreven. Echt leiderschap komt niet van positie of externe autoriteit. Het komt van persoonlijke beheersing, maar misschien wel het diepste aspect van seksuele onthouding is, hoe het je verbindt met je levenspad. Wanneer je stopt met het aftappen van je levenskracht in lege genoegens, begint deze energie zich vanzelf te organiseren rond je diepste waarden, je meest authentieke dromen, je echte levensmissie. Je stopt met leven op de automatische piloot en begint intentioneel te leven. Seksuele energie is ook de energie van moed. Mannen met onthouding melden vaak een verhoogde bereidheid om berekende risico's te nemen, noodzakelijke conflicten aan te gaan, hun waarden te verdedigen, zelfs wanneer het ongemakkelijk is. Dit komt omdat dezelfde kracht die leven genereert ook durf genereert. Wanneer je deze kracht bewaart, bewaar je ook je natuurlijke vermogen om moedig te zijn. Gedurende het proces zul je lagen van jezelf ontdekken, waarvan je niet eens wist dat ze bestonden. Seksuele onthouding werkt als een spirituele oefening die je onbewuste patronen, je ongeheelde wonden en je onontgonnen potentialen onthult. Het is een spiegel die niet alleen weergeeft wie je bent, maar wie je kunt worden. Er is ook een dimensie van diepe genezing in seksuele onthouding. Veel mannen dragen trauma's met betrekking tot seksualiteit, verdraaide boodschappen uit de kindertijd, negatieve ervaringen, toxische cultuurconditioneringen. Bewuste onthouding biedt een mogelijkheid om deze wonden te helen, om een gezonde en geïntegreerde relatie met je eigen seksuele energie te ontwikkelen. Het leert je brein opwinding te associëren met objectivering, intimiteit met prestatie en steeds extremere prikkels te zoeken voor bevrediging. Zaadretentie is een proces van heling van deze verstoringen, waardoor je natuurlijke en gezonde seksualiteit geleidelijk aan kan opbloeien. Wanneer je de mijlpaal van een jaar onthouding bereikt, merk je dat je niet langer dezelfde man bent die aan deze race begon. Je hebt een kwaliteit van aanwezigheid ontwikkeld die tegelijkertijd kalm en intens, gefocust en ruimdenkend, zelfverzekerd en bescheiden is.
Je bent iemand geworden op wie je volledig kunt vertrouwen. De getransmuteerde seksuele energie wekt ook je natuurlijke vermogen om anderen te inspireren. Wanneer je leeft vanuit een plek van authentieke persoonlijke beheersing, wordt je eigen bestaan een uitnodiging voor anderen om hun eigen mogelijkheden te verkennen. Je wordt een levend voorbeeld dat transformatie mogelijk is, dat mannen zich boven hun basisimpulsen kunnen verheffen. Geld stroomt anders naar mannen die seksuele onthouding praktiseren. Dit is geen magie, het is simpele natuurkunde. Wanneer je energie niet constant wordt afgevoerd, heb je meer energie om te focussen op het opbouwen van echte rijkdom. Wanneer je geest niet vertroebeld is door seksuele excessen, neem je slimmere financiële beslissingen. Wanneer je geen constante bevrediging nodig hebt, kun je beloningen uitstellen en op lange termijn investeren. Er is ook een kwaliteit van aanwezigheid die voortkomt uit seksuele onthouding, die voelbaar is in sociale en professionele interacties. Mensen voelen dat je echt aanwezig bent, volledig in het moment, niet afgeleid door innerlijke impulsen of onvervulde behoeften. Deze totale aanwezigheid is zeldzaam in de moderne wereld, en daarom buitengewoon waardevol. De behouden seksuele energie voelt ook je vermogen tot visie. Je begint mogelijkheden te zien die voorheen onzichtbaar waren, verbanden te leggen die anderen niet zien, trends en kansen te voorspellen. Dit gebeurt omdat je geest niet langer verduisterd door excessen op volle capaciteit werkt. Gedurende het proces ontwikkel je ook een volledig nieuwe relatie met de tijd. Wanneer je niet constant op zoek bent naar de volgende dosis plezier, zet de tijd uit. Je kunt je concentreren op lange termijn projecten zonder de constante angst voor onmiddellijke bevrediging. Dit is essentieel voor elke betekenisvolle prestatie. Seksuele onthouding wekt ook je natuurlijke vermogen tot spirituele verbinding. Wanneer je energie niet constant wordt verspreid op het fysieke vlak, stijgt het vanzelf naar subtielere dimensies. Je kunt dieper mediteren, intensiever bidden, je verbinden met transcendente aspecten van het bestaan die voorheen gesloten bleven. Maar misschien wel het belangrijkste aspect is hoe seksuele onthouding je leert over echte liefde. Wanneer je niet constant op zoek bent naar seksueel genot, leer je te geven zonder agenda, je te verbinden zonder behoefte te geven, zonder iets terug te verwachten. Dit transformeert fundamenteel de kwaliteit van al je relaties. De moderne maatschappij verwart liefde met lust, intimiteit met intensiteit, verbinding met opwinding. Seksuele onthouding helpt je om tussen deze kwaliteiten te onderscheiden, om capaciteit te ontwikkelen voor hogere vormen van liefde, die verder gaan dan louter fysieke aantrekkingskracht. Gedurende het tweede jaar van de praktijk merk je dat je iets zeldzaams in de moderne wereld hebt ontwikkeld, de echte emotionele stabiliteit. Je wordt niet langer geschud door elke golf van emotie, je bent niet constant op zoek naar externe stimulatie om je leven te voelen. Je hebt een bron van vreugde en voldoening gevonden die onafhankelijk is van externe omstandigheden. Deze stabiliteit vertaalt zich in oprecht zelfvertrouwen, niet het arrogante zelfvertrouwen van iemand die iets moet bewijzen, maar het rustige zelfvertrouwen van iemand die weet wie hij is en wat hij kan. Het is een magnetische kwaliteit die kansen, relaties en hoogwaardige ervaringen aantrekt. De getransmuteerde seksuele energie wekt ook je natuurlijke vermogen tot heling. Wanneer je je levenskracht behoudt, kun je deze niet alleen gebruiken om te creëren, maar ook om te helen. Al de emotionele wonden, beperkende patronen, gefragmenteerde aspecten van je psyche te helen. Je wordt je eigen genezer, en er is ook een dimensie van dienstbaarheid die vanzelf opkomt. Wanneer je over echte overvloed aan energie beschikt,
voel je je vanzelf geneigd om bij te dragen aan iets groots. Trant is dan jezelf of projecten die anderen ten goede komen, oorzaken die ertoe doen, creaties die het collectieve bewustzijn verhogen. Je stopt met alleen voor jezelf leven en begint te leven voor een hoger doel. Seksuele onthouding is geen ascetische praktijk die het leven wil ontkennen. Het is een alchemistische praktijk die het leven wil intensiever. Wanneer je je seksuele energie beheerst, word je niet minder seksueel. Je wordt krachtiger seksueel. Je leert deze kracht te gebruiken op manieren die echte waarde creëren in plaats van alleen maar leeg plezier te consumeren. De man die bewuste seksuele onthouding beoefent, wordt een magier van zijn eigen bestaan. Hij bezit het vermogen om primitieve impulsen om te zetten en verheven manifestaties. Hij kan verlangen omzetten in schepping, lust en liefde, impuls en doel. Dit is de echte alchemie, niet metalen transformeren, maar energie transformeren. Aan het einde van deze reis van zelfkennis en transmutatie besef je een fundamentele waarheid. De controle over je seksuele energie is de controle over je leven. Wanneer je deze primordiale kracht beheerst, beheers je alle andere krachten. Wanneer je nee kunt zeggen tegen de krachtigste impuls, kun je ja zeggen tegen het hogere leven. Seksuele onthouding is uiteindelijk een daad van geloof. Geloof dat je meer aan kunt dan je impulsen suggeren. Geloof dat er een superieure versie van jezelf wacht om tevoorschijn te komen. Geloof dat het universum degenen beloont die de weg van meesterschap kiezen in plaats van de weg van gemak. Je bent aan het einde gekomen van deze conceptuele reis, maar de echte reis is pas begonnen. De seksuele energie die door je lichaam stroomt op dit exacte moment kan de komende minuten worden verspild aan vluchte plezier, of het kan de brandstof zijn die je transformatie de komende jaren voedt. De keuze is aan jou en die keuze bepaalt niet alleen wie je bent, maar wie je zult worden. De draak van verlangen kan niet gedood worden, maar wel getemd. De kracht van het verlangen kan niet uitgewist worden, maar wel gestuurd. De seksuele energie kan niet ontkend worden, maar wel getransmuteerd. En wanneer je die transmutatie bewust, gedisciplineerd en doelgericht uitvoert, verander je niet alleen je seksleven, je herschrijft de code van je hele bestaan. Sta nu op als de alchemist van je eigen ziel. Erken dat de kracht om lood en goud te veranderen altijd in jouw handen heeft gelegen. De seksuele energie die je draagt, is het doorvuur van de schepping. Gebruik het verstandig en het zal je verder brengen dan je stoutste dromen. Verspil het, en je blijft voor altijd achter je werkelijke potentieel. Het universum wacht om te zien wat je kiest om te doen met de kracht die in je schuilt. Het moment van de beslissing is nu.